Moeten we dan even een stukje ernaast zetten? Deze drie mannen die drie dagen opgesloten gaan worden. En waarom doen ze dat? Waarom doet een mens dat? Waarom laat iemand zich vrijwillig drie dagen opsluiten? Waarom doe je dat? Steeds geen idee. Ja, voor de moeders natuurlijk. Voor de moeders. Hij doet het voor de moeders. En dat is een prachtige doelstelling, dames en heren. Serious Request doet een serieuze oproep aan alle mensen om je bezig te houden met gebieden waar oorlog is. En dan met name voor diegenen die daar het slachtoffer van zijn. En dat zijn vaak vooral de moeders. En deze mannen die hebben bedacht om ook in Emmeloord Serious Request te gaan doen. Een glazenhuis in Emmeloord. Dames en heren, hier staan ze.